Wat mij zo kracht geeft in deze lied vanmorgen is dat hij zegt van, weet je dat wij onszelf aan hem mogen geven. Want wanneer we onszelf aan hem geven, dan weten we dat hij degene is die ook overneemt. Het is soms moeilijk hè, om ons over te geven. Maar we mogen weten dat wanneer we dat doen, dat hij het overneemt. Nog één lied. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. So my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. And every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. I have been
I give you every day. Your goodness is running after, it's running after me. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. And every breath that I am able, so I will sing of the goodness of God. All night you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Halleluja. Weet je, wat er ook in het leven gebeurt, is dit een lied waar ik echt kan zingen vanuit het diepste. Want zonder zijn adem, ademen we niet. Wat er ook gebeurt in ons leven, en soms is het gewoon niet wat je graag zou hebben gezien. Maar zijn goedheid verandert niet. God blijft goed. God, in het Engels hebben we zeggen, God is good. All the time. All the time. God is good. Zelfs wanneer het niet gaat zoals wij willen zien of willen ervaren. God will not change in being good. Amen. Amen. Zoals daarom als ik altijd als ik bij dit lied stilsta, dan doet het wel wat in mijn hart. Weet je, ik wil vanmorgen met jullie spreken, of even stilstaan, bij wanneer wij slapen. En als ik het heb over het slapen, wil ik even met jullie beginnen in 1 Petrus 5 vers 8. Geschreven het volgende. Uw tegenpartij, de duivel, gaat rond als een brullende leeuw, zoekende wie hij zal verslinden. Ja? Staat uw tegenpartij, de duivel, gaat rond als een brullende leeuw, zoekende wie hij zal verslinden. En als ik dan even stilsta naar de inhoud van deze tekst, ik heb het ook in een andere vertaling. Wees nuchter, wees waakzaam. Omdat uw tegenstander, de duivel, als een brullende leeuw rondloopt op zoek naar wie hij zou kunnen verslinden. Dat is 1 Petrus 5 vers 8. En ik heb voor mezelf geschreven, terwijl wij als mensen slapen. En dan wil ik even naar Jesaja 29. Ja, gaan we samen in Jesaja 29. Wees vrij ook om die teksten voor jezelf op te schrijven. Dan kan je ze thuis rustig bestuderen. En jouw eigen openbaring daarin ontvangen van de Heer. Jesaja 27 vers 10 tot 14 zegt als volgt. Want de Heere heeft een geest van diepe slaap over u uitgestort. Ik ga van vers 9 beginnen, ja? Dat leest dan een beetje begrijpelijker. Verbaast u en wees verbaasd. Verblind u en wees blind.
Zij zijn dronken, maar niet van wijn. Zij wagelen, maar niet van bedwelmende drank. 10. Want de Heere heeft een geest van diepe slaap over u uitgestort en heeft uw ogen, de profeten, toegesloten en uw hoofden, de zieners, onthuld. Zo werd het gezegd van dit alles voor u als woorden van verzegeld boek, dat men aan iemand geeft die lezen kan, terwijl men zegt, lees dit eens, maar hij antwoordt, ik kan niet, want het is verzegeld. Of het boek wordt gegeven aan iemand die niet lezen kan, terwijl men zegt, lees dit eens, maar hij antwoordt, ik kan niet lezen. En de Heere zeide, omdat dit volk mij slecht met woorden nadert en met zijn lippen eert, terwijl het zijn hart verre van mij houdt, en hun ontzag voor mij een aangeleerde gebod van mensen is, daarom zie ik ga voort wonderlijk met dit volk te handelen, wonderlijk en wonderbaar, de wijsheid van zijn wijze zal teniet te gaan, en het verstand van zijn verstandigen zal schuil gaan. Ja? Weet je, en ik ben gisteren begonnen met grote schoonmaak in mijn huis. Ik heb begrepen dat als je een grote schoonmaak wilt doen, heb je de keuze dat je van beneden naar boven gaat of van boven naar beneden. Want hier hebben we het huis, ja toch? Sommige mensen hebben één vlak, maar als je een eengezinswoning hebt, moet je ergens beginnen. En toen zeiden ze, nee, maar apostel, als we dit doen, dan moeten we van boven naar beneden beginnen, want dan doe je een grote, goede schoonmaak. En ik was de hele dag daarmee bezig en dan ben jij bezig met dat wat je aan het doen bent. Maar zelfs daarin heb ik begrepen voor mezelf, dat daarin moet je ook leren betrekken. Want als wij zeggen, wij zijn zijn tempel, in alles wat wij doen, moeten we gaan leren hem erbij te betrekken. Hem deel te maken van dat wat wij ondernemen. En weet je, ik weet niet, dat hebben jullie niet, maar ik heb dat. Sommige dingen, je moet ze wegdoen, maar dan denk je van, nou, ik bewaar het voor die. En dan, nee, maar deze kan ik nog aan die zuster geven. En dit kan ik nog aan dat. Heb jij dat niet? Maar je zei, je gaat opruimen, je gaat het boek opleven. Weet je, en ik zeg tegen de Heer in de nacht, was ik aan het bidden s'nachts en ik zeg, Vader, spreek tot mij. En hij gaf mij mee, en daarom dacht ik ga het met jullie delen, want het is samen. Terwijl wij slapen. En misschien denk je, de titel betekent dat jij op je bed gaat en je het ogen dicht doet en gaat slapen. Dat het werkelijk het slapen van op bed gaan en slapen betekent. Maar weten jullie hoe vaak wij bezig zijn met veel dingen, maar waar wij wakker moeten zijn, wij niet wakker zijn, omdat wij geestelijk niet gewakkerd zijn. En als ik deze tekst zo lees, dan zegt het ook hier heel duidelijk, dan neem ik dat stukje waar hij zegt, dan ga ik het weer lezen, ja? Dan zegt hij hier, ik ga bij 11, ergens in het midden. Zo werd het gezegd van dit alles voor u als woorden van een verzegeld boek. Dat men aan iemand geeft die lezen kan, terwijl men zegt, lees dit. Maar hij antwoordt, ik kan niet. Weet u, velen van ons bevinden ons in dat gebied. Je kan wel lezen. We kunnen lezen. Weet je wel, als ik dit moet doen, ben ik aan het lezen. Maar weten jullie hoeveel van ons het aan het lezen zijn? Maar we kunnen niet lezen omdat het voor ons verzegeld is. Omdat wij die ogen nog niet hebben ontvangen om dit te kunnen begrijpen. Maar het is niet omdat de Heer het ons niet geeft. Het is niet omdat de Heer ons het niet wil geven. Maar het is vaak omdat wij slapen. Weet je, en dat is wat de Heer me liet zien. En dan staat er hier, ik kan niet, want het is verzegeld. Of het boek wordt gegeven aan iemand die niet lezen kan, terwijl men zegt, lees dit, maar hij antwoordt, ik kan niet lezen. En de Heer zeide, omdat dit volk mij slecht, dus hij geeft aan hoe wij slapen. Wat hij dan doet met het, wat ik dan heb meegekregen voor het stuk geestelijk in slaap zijn mensen. Hij zeide, omdat dit volk mij slecht met woorden nadert. Met woorden naderen we hem. En zijn hart verre van mij houdt. Dus het betekent dat wij moeten stilstaan. Hoe benaderen wij de Heer?
Ieder individueel. Het begint niet wanneer je hier in dit gebouw komt. Het begint in jouw eigen tempel. Het begint in dat stuk wat ik mee begon. Dat ik een grote schoonmaak maak nu in mijn huis. Maar dan maak ik het in het fysieke huis. Maar wij moeten ook voortdurend schoonmaakwerk doen in deze tempel, in deze huis. Want anders zijn wij heel snel geneigd hem te gaan zoeken met onze woorden. En dan zegt hij, en de Heer zeide, omdat dit volk mij slecht met woorden nadert en met zijn lippen eert. Terwijl het zijn hart verre van mij houdt. Hij zegt hier, jullie zoeken me met jullie mond. Jullie aanbidden me en zingen. En zelfs niet zingen, want we doen andere dingen tijdens het samen zijn. Maar het punt is dat hij dan ook zegt hier heel duidelijk. Terwijl zijn hart verre van mij houdt. Dus wat heeft het dan voor doel als wij onze harten niet naar hem brengen? Wat heeft het voor doel om woorden te uiten die niet in combinatie zijn met de werkelijkheid van jouw eigen hart? Terwijl God jouw hart kent. Maar hij geeft mij wel te kennen dat wij voor hem kunnen komen en niet de werkelijkheid van onze harten met hem communiceren. Kennen we dat? De werkelijkheid, wat er werkelijk in mijn hart zit nu. Ik ben boos op jou, ik ben geïrriteerd door jou. Ik voel dit, ik voel dat. Ja, tuurlijk, dat zijn emoties. Tuurlijk, wij moeten niet vanuit emoties handelen. Maar emoties bepalen vaak wel hoe ver wij van God zijn. Gevoelens, gedachten, die voorkomen voor wat God werkelijk wil van ons en door ons wil doen. Die staan vaak tussen ons en God. En dan slapen wij vaak zonder te zien dat wij eigenlijk aan het slapen zijn. En dan zegt hij hier, en hun ontzag voor mij en ik zeg het hier, hè. Eer terwijl zijn hart ver van mij houdt. En hun ontzag voor mij een aangeleerd gebod van mensen is. Dus hoe wij ontzag gaan hebben voor de Heer, is iets wat we vanuit aangeleerd patroon doen. Kennen jullie dat? Jouw kinderen hebben vanuit jouw opvoeding gekregen, je respecteert de ouder. Dus als mijn kinderen de ouderen zien, hi tante, hi oom, omdat ze dat hebben geleerd. Zo'n voorbeeld moet je hier begrijpen wat hij hier zegt. Hij zegt, en hun ontzag voor mij een aangeleerde gebod van mensen is. Daarom zie ik, ga voort wonderlijk met dit volk te handelen. Wonderlijk en wonderbaar. De wijsheid van zijn wijzen zal te niet gaan. En het verstand van zijn verstandigen zal schuil gaan. Ik moet stilstaan hier. En ik wil ook even met jullie gaan in Mattheüs 15 vers 8. 15 vers 8. Wat een stilte. Vers 15 vers 8. Zegt als volgende. Dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is verre van mij. Dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is verre van mij. En weet je, als het woord zo spreekt en ons weer openbaart van hoe is jouw hartgesteldheid? Het is heel belangrijk dat wij stilstaan naar onze hartgesteldheid, mensen. Het is goed om bij stil te staan van hoe eer ik de Heer, hoe zoek ik de Heer, hoe is mijn relatie werkelijk met God? Want anders kunnen wij in een geestelijke slaap zijn. En vooral als wij alleen met onze monden de Heer willen vergroten. Met onze mond de Heer van alles vertellen. Maar onze hart ver van de Heer verwijderen. Want eigenlijk geef ik hem niet alle ruimte. Weet u, gisteren in de schoonmaak hadden we het over weet je, toen je groot bent geworden en degene die je hebben grootgebracht. En sommige ervaringen die je hebt gehad in je jongere jaren. Soms als je terug naar denkt, denk je, ze waren helemaal geen leuke mensen. Er waren misschien je oom of die of dat. En dan heb je nog steeds een beetje, weet je die? Ja. En daar hadden we het een beetje over gisteren. En dan is dat ook zoiets, hè. Dan kan je nog steeds, ongeacht dat je toch wel om die persoon geeft.
Maar dat neemt niet af dat pijn misschien nog steeds opkomt als je die persoon ziet. Je denken gaat nog altijd over van, weet je dat nog van toen? Yeah. En soms als je heel vrij erover spreekt, spreek je het niet vanuit de pijn meer. Maar je spreekt het wel vanuit een herinnering wat niet prettig was. Maar velen van ons hebben niet de kans genomen om ook die persoon daarover te spreken. Weet je, soms als ik hierover nadenk, doet dat nog steeds pijn. Weet je, soms als ik denk van hoe jij mij toen ik klein was had bejegend, toen begreep ik het niet. En nu nog steeds begrijp ik het eigenlijk niet, omdat ik nu ook volwassen ben geworden. En het woord van God leert mij dit en dit en dat. En dat is wanneer wij niet begrijpen dat God onze harten kent. En God wil juist dat we alles bij hem brengen. En weet je, een zus zei tegen mij, van als ik mijn diensten, hoor wat ik zeg, als ik mijn diensten mis, dan heb ik schuldgevoel. Mensen, als je schuldgevoel hebt, is dat niet God. Want als je je dienst mist omdat het om jouw gezondheid gaat, God wil ook dat je zorgt voor jouw lichaam. God wil ook dat wij voor onze lichaam, die is een tempel, zorgen. Betekent dat omdat je hebt geopereerd of er is iets gebeurd dat je lichaam even ziek is, dat God dan boos zal worden, omdat je niet in deze samenkomst bent, maar dat je wel in je hart met hem bezig bent? Het gaat om je hartgesteldheid. Ik zeg niet tegen jou, ga niet naar jouw dienst, dat zeg ik niet. Ik zeg niet, verzuim je dienst. Maar dat je schuldgevoel krijgt terwijl je een reden hebt om niet erbij te kunnen zijn. Het is anders dan je bewust je diensten verzuimt. Maar snap je hoe dichtbij wij in de val kunnen vallen van denken dat je alles aan de Heer geeft. Als wij werkelijk alles aan de Heer geven, ook daarin helpt hij ons wakker worden. En weet je, als we bijvoorbeeld, wanneer slapen wij geestelijk? Ik heb voor mezelf een beetje een schrijven gedaan. En ik denk dat wij geestelijk slapen als we niet langer opgewonden zijn om bijvoorbeeld tijd door te brengen met degene die wij onze Abba Vader noemen. Ik denk op het moment dat wij zover komen dat wij geen tijd kunnen nemen, weet je, echt tijd, kwalitatief tijd met God kunnen nemen, dat wij geestelijk aan het slapen zijn. Weet je, als je naar Davids verhaal kijkt in Psalm 51 vers 2, David bad tot God om hem de vreugde van zijn verlossing te herstellen. Weet je, David, dat is een man in het woord, dat ons heel veel kan leren. Dan kan je door zijn ervaringen van hoe hij, weet je, de Heer aanbad, de Heer aanbidt, hoe hij de Heer vergroot. Maar ook zijn mindere dingen brengt hij ook open in gebed tot hem. En dat is wat David ons leert. Dat wij mogen weten dat God alles van jouw hart, van jou wil ontvangen. Ja, God kent jou. Ja, hij weet het. Maar hij wil dat jij het aan hem overgeeft. Hij wil dat wij het met hem bespreken. Hij wil dat wij begrijpen als hij zegt, hey, neem dat juk van jou af en neem mijn juk aan. Want mijn juk is zacht en sterk. Maar wanneer snappen wij wat hij bedoelt, men neemt dat juk af. Want dat andere juk is wat je bezwaart. Dat andere juk is alles wat je hebt geleerd, wat nog steeds vasthoudt aan het oude. Maar wij zijn nieuwe schepsels van de Heer. Hey, het oude is voorbij, het nieuwe is gekomen. Betekent dat je geen fouten maakt? Nee, nee, dat bedoel ik niet. Maar je moet wel gaan, jij moet je positie in God gaan claimen. Wij moeten onze positie in God gaan claimen. Want anders slapen wij. En hij zegt dat, hoe wil je dat doen? Opdat jij je hartgesteldheid naar mij toe moet gaan veranderen. Het is een intimiteit dat ik met jou individueel als mijn dochter, als mijn zoon wil. Daar is hij naar op zoek. Weet je, en hij laat het ons zien. Bijvoorbeeld als je materiële zaken belangrijker worden dan de geestelijke. Als je meer in natuurwetten gelooft dan in het woord van God. Dan slaap je geestelijk. Ik geloof God dat je vandaag uit elke geestelijke slummering zult ontwaken in Jezus' naam. Amen. Wij zullen ontwaken. Want wij moeten voor onszelf kijken, waar slaap ik? Waar ben ik eigenlijk geestelijk aan het toestaan dat ik aan het verwijderen ben van de wil van God? Waar ben ik eigenlijk dingen aan het ondernemen wat God eigenlijk helemaal niet behaagt? Wat zijn de gedachtegangen, de gevoelens, de karakters wat ik nog steeds aan vasthoud? Terwijl, ik ben een nieuwe schepsel. Dus omdat ik een nieuwe schepsel ben, al het oude is voorbij en het nieuwe is gekomen. Ik ben deel van het nieuwe. Maar geloof je dat zelf, dat jij ook deel bent van het nieuwe?
Ja. Of moet ik constant kijken van hoe anderen naar mij kijken, hoe anderen over me denken? Nee, hoe denkt God over jou? En die relatie moet je aangaan, opdat God dat kan doen door je hart heen. En de verandering naar het buitenkant kan laten komen met zijn tijd. En Jesaja 29 vers 10. Pak hem er even bij. Halleluja. Ik hoop dat jullie wat aan het ontvangen zijn. Amen. En zo niet ook dat je thuis, als je het zelf gaat bestuderen, dat je er wel uit haalt. Halleluja. Jesaja 29 vers 10 zegt hij hier, want de Heer heeft een geest van diepe slaap over u uitgestort. En hij heeft uw ogen, de profeten, toegesloten. En uw hoofden de zieners onthuld. En uw hoofden de zieners onthuld. Kunnen wij leven? Kan iemand even samen met Romeinen 11 vers 8? Als iemand Romeinen 11 vers 8 kan nemen. En iemand anders Mattheüs 15 vers 8 en 9. Ja, Romeinen 11 vers 8. En Mattheüs 15 vers 8 en 9. Kan iemand die Mattheüs 11, de Romeinen 11 lezen? Even wat. Zo goed. Nella cultura da Pisa, Senhora Hassan Pirata full. Eventualmente, tendría chave, non più buono, non cambiará, non più potea, non cambiará. Wat zegt hij tot de heden? Oh my god. Dat zegt hij hier, hè? 11, even bijpakken. Dan zegt hij hier, God gaf hun een geest van diepe slaap, ogen om niet te zien en oren om niet te horen tot de dag van heden. Wow. Dus kunnen wij begrijpen dat zolang wij niet werken aan onze hartgesteldheid voor de Heer, dat wij moeite zullen hebben met het zien en horen in het geestelijke. En dat heeft te maken met onze keuzes. Dat heeft te maken met onze gedragingen. Dat zal te maken hebben met de daden die wij ondernemen. Kan jij die andere vers lezen, Raymond misschien? Mattheüs 15, 8 en 9. Eer dit volk eert met de lippen, maar hun hart is verre van mij. Tevergeefs eren zij mij, omdat zij leren die geboden van mensen zijn. Amen. Ja? Ja. En ik denk echt dat wij in een tijd leven dat de mens is op zoek naar wat is de waarheid. Wat is de werkelijke waarheid Gods? Ik denk dat velen van ons daar amen kunnen zeggen. Want daar zijn we op zoek naar. En dan kunnen we alleen vinden als wij ook werkelijk in contact komen met de geest God. Hij zegt, ik ga heen, maar ik laat jullie niet alleen. Ik stuur jullie met de Heilige Geest. Om ons daarin te gaan leiden, om ons daarin, weet je, dat wij de veranderingen kunnen gaan ervaren, dat Hij graag in ons wil zien. Dus ik denk echt, als je iemand ziet die blijft proberen een probleem het hoofd te bieden in plaats van te bidden, betekent het dat hij of zij geestelijk al slaapt, omdat de andere niet kan zien wat de duivel doet. Weet je, je moet bewust zijn, hè, dat als je constant in je eigen kracht dingen wil blijven oplossen, situaties komen, heb je nog niet gezien? Dan heb je een probleem, het lijkt alsof het klaar is, dan komt er weer een ander probleem achteraan. Soms is het ook met mensen, hè. Dan heb je iemand in je leven, dan heb je ruzie mee gehad, dan ben je klaar mee, toch? Helemaal klaar. Maar luister mensen, je bent klaar met die mens. Maar het probleem dat veroorzaakt is tussen jullie, wat een probleem is geworden, ben je nog niet klaar mee.
En het is net als je een toets maakt op school. Zolang je geen 6 haalt, heb je nog steeds geen voldoende. Tenminste die 6 mensen. En ben je werken voor die 6, bij God moet je dan wat doen. Dat betekent bidden, vasten, zoek naar zijn wil. Zoek naar wat hij wil. Maar zoek niet met je denken. Want met het menselijke denken gaan we theologisch bedenken. Maar hij wil niet dat theologie van ons. Hij wil een hart die zegt, vader ik kan niet meer. Vader ik wil eerlijk zijn. Elke keer als ik die zusters zie, word ik nog steeds van binnen gefrustreerd. Help mij, want ik weet dat een strijd niet tussen mij en die zus is. Of tegen mij en die broer is. Maar er is iets in mij die anders moet zijn. Want ik moet geheel anders zijn. Snappen jullie mij een beetje, mensen? Want anders blijven wij onder wat hier staat. Het zou toch vreselijk zijn dat wij alleen doen dat wat ons is aangeleerd door mensen, terwijl zijn geest aan ons is toevertrouwd om ons alles te openbaren. Of niet, mensen? Dus ik denk echt dat het tijd is dat als wij beslissingen nemen terwijl we geestelijk slapen, zijn deze beslissingen waarschijnlijk verkeerd, omdat wij dan geestelijk blind aan het worden zijn. Dus voordat wij besluiten gaan nemen, bijvoorbeeld met wie je wilt trouwen als je nog niet getrouwd bent, of een zakelijke onderneming zoals ik vaak meer bezig ben, moeten we ervoor zorgen dat we geestelijk alert zijn. Het is goed om geestelijk alert te zijn in elke beslissing die je gaat nemen, in elke stap, elke onderneming, wat je ook doet. We moeten zorgen dat we geestelijk alert zijn. Als we geestelijk slapen kunnen we dat geest niet correct onderscheiden. Want hij zei toch, discerniment doen. Is dat Nederlands onderscheiding? Dus we moeten kunnen bidden daarvoor, dat we de geest van onderscheiding kunnen hebben. Maar hoe kan je dat als we slapen, als wij zelf slapen? Dan zullen we sowieso elke valse profeet gaan geloven, mensen. Die dingen zeggen, die dingen aanspreken, omdat wij klakkeloos meegaan. Omdat wij klakkeloos achter alles gaan. Omdat wij onze harten niet eens werkelijk kunnen openstellen voor God. Maar voor de mens wel die tegen ons zegt dat wat onze oren graag willen horen. En dan zullen we gewoon de wolf en de schapenkleren omhelzen. En dan je parels aan de varkens overhandigen. En dat doet niemand anders dan wij zelf. Omdat wij hem niet de plek geven van eer. Omdat wij niet werkelijk hem zeggen, papa, ik weet dat al die vuilheid, alles wat niet correct is, alles wat niet op zijn plaats is, u kent mij. Ik hoef niks goud te houden voor u, maar ik wil daar zijn, daar waar u te werk kan gaan in mij. Niet links kijken, niet rechts kijken, maar mij vertrouwen en hoop. En alles wat in mij is, bij u leggen, want u heeft gezegd, alles in mij is nieuw. Amen. En ik geloof uw woord, ook al zie ik het niet, ook al ervaar ik het nog niet, maar alles in mij is nieuw. En ik denk ook voor ons als leiders, ik denk ook voor ons als degenen die aangewezen worden als leiders in een gemeente, in het lichaam van God, om samen het lichaam te bouwen. Wij kunnen ons niet veroorloven als leiders om geestelijk te slapen, omdat de vijand de mensen onder zijn of haar leiderschap onder onze leiderschap kan gaan aanvallen. Ja? En God zegt dat, dat hun bloed op het hoofd van de leider zou strijken. Willen jullie lezen met mij? Ezekiel 33, vers 6 en 7. Ezekiel. Daar kom ik weer in. 33, Ezekiel, vers 6 en 7. 33, vers 6 en 7 zegt: maar wanneer de wachter het zwaard ziet, komen toch niet op de bazuin blaast, zodat het volk niet gewaarschuwd wordt en het zwaard komt en rukt iemand van hen weg. Dit is aan de boek. 33 vers 6 en 7. Ja? Maar wanneer de wachter het zwaard ziet, komen toch niet op de bazuin blaast, zodat het volk niet gewaarschuwd wordt en het zwaard komt en rukt iemand van hen weg. Dan wordt hij wel weggerukt in zijn eigen ongerechtigheid, maar van zijn bloed zal ik de wachter rekenschap vragen. Ezekiel 33, 6 Pero si eu atado, mira, exército, daquele, não toca a trombeta, é a distância não está querendo avisar. Se o inimigo vier e mata,
en estamos igual, a motivo de su mesma maldade. Pero África pone el guardador responsável, amor donde es habitante él. Quien de Abo me nombra como guardador para vigilar el pueblo de Israel. Y ahora ordene de papia obedecer a Sana después naar mijn nombre. Amen. Bij 7 zegt hij, gij nu mensenkind, u heb ik tot wachter over het huis Israël aangesteld. Wanneer gij een woord uit mijn mond hoort, zult gij hen uit mijn naam waarschuwen. Dus wij hebben een taak gekregen. Maar de vraag is, als wij onze positie van wachter niet innemen, dan zien wij dat de aanval komt. Maar wij kunnen niet eens zeggen tegen je, luister, we moeten ons voorbereiden, want de aanval komt nu. En op dat moment dat wij dat zeggen, omdat de Heer dat laat zien, dan zijn wij onze verantwoordelijkheid aan het nemen en dragen. Maar als wij dat niet doen, dan zijn wij als leiders aansprakelijk. Want de Heer zal rekenschap houden bij ons als leiders. En luister, ik doe niemand die titel heeft, hè. Ik doe ieder die in de koninkrijk des Heren is als een discipel. Je hebt al een leiderschap in jou. Je hebt al een mandaat Gods gekregen. Ga heen en maak ze allen discipelen van God. Doop hen in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Hij zegt, ik zal tot het einde met jou zijn. Dus wij hebben allemaal een mandaat gekregen. Wij hebben allemaal in ons de leidersgeest Gods gekregen. Omdat wij moeten gaan doen dat wat Hij ons vraagt te doen. Maar als wij zelf niet eerst onze harten blootleggen bij Hem en zeggen, Vader, hier zijn wij. Help mij daarin waar ik nog zwak ben, waar ik nog niet ben, waar U graag van mij wenst. En ik denk daarom moeten we als leiders in het huis van God zijn. Meer dan anderen misschien. Dan bedoel ik niet dit gebouw. Ik wil dat jullie steeds begrijpen dat niet vaak, als ik het bedoel als leiders in het huis des Heren, bedoel ik dat wij in intimiteit met hun moeten zijn. Dat wij vaak genoeg overdag, soms is het, ik zeg bijvoorbeeld, ik ben heel veel in mijn auto, dus mijn auto is net mijn plek. Altijd achter de stuur ben ik hem aan het aanbidden, ben ik aan het zingen, ben ik met hem aan het praten, dat is mijn plek. En in de nachtelijke uren is daar, ergens in mijn huis heb ik mijn plek en daar is mijn zitplek waar ik even in mijn woord met Hem kan gaan. Dus jij moet voor jezelf die plek zoeken waar jij in intimiteit met je Vader kan gaan. De andere is misschien onder de douche, de andere is misschien op je bed. Maar het maakt niet uit waar het is voor jou. Sommige mensen zijn zo koken, hè. Dat ze bezig zijn, dat ze ervaren, nee, de rust, dan ervaren ze hoe de Geest God, tijdens dat je aan het koken bent, zie je de handelingen, de wandelingen, dat God met jou aan het bewandelen is. Maar wij moeten als leiders inzien dat wij een taak hebben in gebed. Dat wij geestelijk alerte moeten vragen. Vader, ik wil uw wil kunnen zien geschieden in mij en door mij. Zodat u uw wil in mij kan doen, geschieden naar deze aarde toe. Dus ik denk echt dat God ons allen, verhoede dat niemand sterft en de eeuwigheid in de hel moet doorbrengen vanwege onze geestelijke nalatigheid. Dat vraag ik God echt, dat ik geestelijk niet nalatig ben. Dat er iemand door mijn schuld is heen gegaan. Dat iemand door mijn schuld de Heer heeft verlaten. Dat iemand door mijn schuld pijn of verdriet heeft ervaren. Dat ze de Heer niet kunnen aanbidden en loven met hun hart door mijn schuld. Dat ik de wachter niet ben geweest, dat Hij mij op dat moment heeft toevertrouwd. En weet je, vanmorgen zonder diep te zijn gegaan in het woord, zeg ik tegen een zus van mij. Ik zeg, weet je zus, wij hebben allemaal dat wij als discipelen van God, onze 12 discipelen tegen zullen komen. Maar de vraag is, ben jij bereid die discipelen dat God jou toevertrouwt, dat te gaan geven of dat in hun leven te gaan betekenen, dat jij betekenen moet? Dat is de vraag. Ga jij dat zijn wat jij ook moet zijn in het leven van die anderen, dat God jou tegemoet zal laten gaan? Luister, wij hebben allemaal in ons, weet je, die hoeder, dat herderschap. Dat herderschap krijg je gewoon op het moment dat je God gaat liefhebben, meer en meer. Ja? En dan krijg je mensen op je pad dat je, weet je hebt iets wat je zegt, hé, er is iets tussen mij en die persoon. Maar ook die persoon zal je schaffen, weet je, dat het pijn doet. Wij zeggen in het Papadero, dat is mijn leren, dat is lijpleren. De ijzers, slijpt de ijzer, is dat het? Hé, ik zeg je, het is niet fijn hoor.
echt sommige mensen die in jouw leven komen. Het is niet fijn wat soms hoe de Heer hun gebruikt. Maar hoe meer jij God vraagt, verander mij. Hoe meer jij God vraagt, breng mij naar de allerhoogte van u. En je moet klaar zijn voor die pijn. Je moet klaar zijn voor al die momenten dat. Maar ben je bereid ook lief te blijven hebben? Ben je bereid die persoon lief te blijven hebben? Want het is niet die persoon dan. Het is de geest God in die persoon die jou dan ook in de geest Gods in jou. Dat alles wat nog in het vlees is, gaat leren weghalen. Juist. Want wij moeten daar kunnen komen dat wij Gods stem kunnen horen. Dus ik wil vandaag hiermee afsluiten. En ik hoop dat jij voor jezelf ook deze teksten zou willen meenemen naar huis en dan voor jezelf bestuderen. En de openbaring dat God voor jou heeft, wil, weet je, gaan kijken wat is de openbaring hieruit dat ik moet omhelzen. Wat is wat ik vandaag mag omhelzen uit het stukje van wanneer wij als mensen slapen. En dat wij het begrijpen dat het niet gaat als je naar bed gaat en gaat slapen. Maar de tekst in Jesajas die legt mij het heel goed uit. Dat de Heer hem heeft doen slapen. Maar vandaag is de vraag. Slaap ik omdat de Heer mij heeft doen slapen? Of slaap ik omdat ik nog steeds in ongehoorzaamheid wil leven? Of slaap ik omdat ik de geest God niet toestaat zijn wil in mij en door mij uit te voeren? Laten we daar even bij stilstaan. Waar staan wij vandaag met deze tekst? Vandaag in onze geestelijke leven, in onze proces van de man en vrouw Gods dat wij ook zijn. De dochters en zonen Gods. Dus Vader, ik wil u vragen samen met mijn zusters en broeders. Maak ons vandaag wakker uit elke geestelijke slaap. In Jezus' naam, amen. Amen. Ik wil jullie vragen om deze week daarover stil te staan. Yes? Laten we daarover stilstaan deze week. Hoe zitten wij dan? Waar staan wij in het geestelijke gebied, in het geestelijke stuk? En dan slaap ik of slaap ik niet? Yes? Ik zou zeggen, bereid je offer voor. Ik wil mijn offer voorbereiden. Ik weet niet als... Ik weet niet als pastor in het Noord zou er binnen gelopen.